Dat kent er niet. Hoe lang houdt ze dit vol? Ja, van mijn perspectief. Nou, ik heb nou zo mooi zien. Nou, dit is mijn oogpunt. Dit is voor die scout. Dit is een scoutershot van Shelly. Nou, dan hebben we nog maar verder in. Hartstikke leuk dat je mee wil joggen naar deze video. Zat je misschien wel joggen? Ik ga mijn handen net helemaal vrij. Wel een beetje, maar ik ga een microfoon haak je in de handen. En nou, ik zag achter de camera, daar zit Shelly. Die is ons stage erin, bij de, nou net bij de Friese Vloggen, maar bij ons bedrijf. En ja, zo dan geven we even, met je beiden even de start in. We gaan de mensen even opzieken om te vreden wat ze doen met dit fantastische, lekkere waar. Kent ik wel, ja. Het is mooi zo'n ding, hè? Maar, Sorry? Maar dan moet je, het is mooi zo'n ding, maar dan moet je geen hoogtevrees hebben. Het is mooi om zo te bekijken. Hè? Hebt u hoogtevrees? Nee, ik zei je moet geen hoogtevrees hebben. Neem hem maar op. Oh joh, ik heb nu zo'n mooie stem. Ja, daar heb ik ook zo'n mooie microfoon meegenomen. Oh ja, dacht ik al. Ja, ja, het is mooi zo'n ding, hè? Hartstikke mooi. Bent u er al in geweest? Nee, het kostte, ik dacht een tientje of zoiets. 10 euro. Ja, ik voor vorige week. Dat is te veel? Nou ja. Och ja, misschien wordt de prijs van meer. Oh, je neemt me op, joh. Nou kom ik op de televisie vanavond. Kun je vanavond bekijken. Ja, inderdaad, klopt, ja. Ja. Woon je zelf hier in Leeuwarden? Of? Nee, ik woon net buiten Leeuwarden. Ah joh, ik woon al 54 jaar hier in Leeuwarden. Mijn leven lang, mijn hele leven, hè. 54 jaar, moet je nagaan. Ja. Is een mensenleven, hè. Nou, u bent, nou ja, met alle respect, maar u bent waarschijnlijk... Sorry? Mag u wat? Ik wil wat kwijt, kan dat? U wilt het kwijt? Ja, u mag wel wat kwijt. Ja, ja, maar... Op tv doen? Nou, ja, Voor alle duidelijkheid, want ik zit nog Wat zegt u? 6 maanden in een moeilijke situatie. Oh. In een pensioen in Minnescha. Minnescha? Ja, kent u dat? Ja, dat is een dorpje hier ten noorden van het, ja. Ook, nou de beeld. Ja, praat je ook Fries? Nu al, nou is een beetje 4 maanden geterroriseerd door de eigenaresse. Ze haalt alles uit huis, de wasmachines, de droger, de tafel, de bankstel, de tv hebben we nou op een doos staan. De kast haalt ze eruit, ze haalt alles eruit. Dus de broodtrommel, moet je maar eens komen kijken. In Minnescha? In Minnescha, ja. In een pensioen, dat was vroeger van Wietse de Vries. Dat was een cafetaria beneden, het centrum heette dat. Ja. En waar u van huurt, die haalde alles weg? Ja, dat is niet normaal, echt. Dat is, nee, dat hoort toch nog niet. Maar waarom doet diegene dat dan? Heeft hij er een goede reden voor? Of? Die wil ons eruit pesten, denk ik dan, of zo. En terwijl mensen 3 maanden opzegtermijn hebben. Ja, en ze heeft ons... U gaat er vandoor, meneer? U gaat er vandoor? Ja, ik ga even op de bank zitten, joh. Oh, ja, natuurlijk. Ja, nee. Ik ben hier kind al huis, ik ben hier gewend, hoor. Van ben je al in de Reuzenrad West? Nee. Nee, en ik ga er ook niet in, ook niet. Nee, waarom net? Veel te hoog. Ik vind het veel te hoog. Ik ga er niet in, dankjewel. Hij heeft hoogtevrees. Nou, nee, dat niet echt. Maar om nou in zo'n bewegend hoog ding te gaan zitten, nee. Vaak als het op stritten roemer is, dan zie ik vaak collega's onder het werk. Zoals je een keer op achterlang een collega's. We gaan eens even vragen wat zo'n dwam binnen, want ik ben benieuwd naar. Want... Hallo, mag ik u vragen? Nou, wij zijn bezig om een video te schieten voor Leeuwarden de Studentenstad. Oh. En deze jongen die is aan het freerunnen erbij. Oh, dus jij bent keihard door de stad aan het lopen en jouw maat is aan het filmen? Eigenlijk wel, ja. Een hele accurate omschrijving. Dat is exact wat we eigenlijk aan het doen zijn, ja, dus dat klopt wel. Ben je jongen ouder? Nou, ik ben hier nou, hoe lang ben ik weer? Zo'n 50 jaar. Zo'n 50 jaar, maar ik ben u net officieel een ouder. Nee, ik kom van Skinnegoud. Hoe zit hier mooi? Heb je ook niet een van het waar? Nee, van het wagen niet, nou heerlijk. Heerlijk. Hè? Maar het wordt plakken droeg, ja. We hebben pompen in het land weer omzetten voor de vogels, maar het is droeg. Echt droeg. Ja, maar ja, maart is goud waard, hè. Als april maar wat natter wil, hè. Zo iedere geleden dan, maar zo speelt ze eerst al. Die koekt maar net. Wat brengt jullie hier in Leeuwarden? Ja, wij wonen hier, ja. We wilden even genieten van de zon. En even lekker patatje eten. Ja. Ja, dat ziet er goed uit. Is het lekker? Heel lekker. Ja. En hierna gaan we lekker naar de sportschool. Ook wel... Beetje bijzonder. Eerst een patatje en daarna naar de sportschool. Is dat een soort van... wat? Ja, voor de gains.
Ja. Nou, ik weet niet, misschien is het een soort nieuwe tactiek. Dat je eerst een patatje opeten en daarna keihard trainen. Ja, want dan groeit het sneller natuurlijk. Als u naar de sportschool toe gaat, wat voor oefeningen doen je dan in de sportschool? Nou, eigenlijk altijd voor benen. Ja. Benen. Ja, hip thrust en zo. Lekker traplopen. Ja, altijd wel leuk. Ja, Zo'n favoriete oefening. zo'n Stairmaster of zo en dan kan je gewoon oplopen. Best wel zwaar. Maar de benen bedoel je? Oké, waarom dan specifiek de benen dan? Ja, Gewoon leuk. dat vinden we leuk. Dat is Ja. gewoon ons doel, gewoon gespierde benen. Ik zeg straks gewoon echt van die hele gespierde benen. Gewoon Die de rest gaan niet, gewoon alleen hele gespierde benen. Ja. Ja, is dat misschien dat het esthetisch of zo? Dat je denkt van nou, dan doe ik een jurkje aan of zo, dan ziet het er goed uit of zo? Ja, Op zich wel. eigenlijk wel. Voor Ja. de summer body gewoon. Ja, Ja, zijn we aan het trainen van een summer body? ja. Tuurlijk, Dat is ja. ons doel, ja. Wat is nou een perfecte summer body? Ja, een mooie zandloper. Lekker tan. Ja. Ja. Is het duur sportschool of niet? Volgens mij 30 of zo per maand. 30? Of niet? Oh, Zeg ik me heel wat. Is het een maandabonnement? Of, oh nee, ja, per maand. Per maand, ja. Nou, je moet er voor over hebben voor zo'n summer body, hè? Ja, dat ik is betaal duur. het niet. Dus. Nee, dat is altijd. En wie dan? Ja, mijn vader. Mijn vader ook. Oh, ja, wat is het hier? Du bist de regisseur nou, hè? Du machst de stage, du machst nog zeker doen, maar. Ja, nou ja, zie ik je maar. Wat maakt dan? Ja, zie je maar. Mag ik nog mensen op, zie je? Ja, misschien als het nog wat ja, is. achter die zit wel meneer die hoort. Hallo, goeiedag meneer. Nee, Nee? ik heb angst voor camera's. Waar is dit voor? Heb je angst voor camera's, wat dan? Ja. Van waar is dit? Ja, ik ga een YouTube kanaal, de Frieske Vlogger. De? De Frieske Vlogger. Daar heeft hij nooit vergeten. Ja, nee, dat Vlogger? daar ken ik niks van. Oké, op YouTube, hoor. Ja, YouTube, een YouTube kanaal. Oh, ja. Maar wat is nou jouw angst voor camera's dan? Want op zich, een camera doet op zich niks. Nee, die doet niks, nee. Nee. Iedereen had wel wat. Mensen spreken het openbaar en mensen een hekel aan, dus iedereen had wel wat. Hè? Is hij jouw angst voor camera's? Maar hij doet net zeer. Nee, dit valt totaal net. totaal, Misschien valt het hier ook gewoon, misschien weer onbekend. Is ik zei, ja. Ja. Misschien word je ook gewoon net zo vaak geïnterviewd dat je denkt van, oeh god. Nooit. Nee. Hoe is het nou om interviewd te worden dan? Ik heb het wel gehoord. Ja. Ja, Tim, maar kijk waar het voor me staat. Dat scheelt ook. Hè? Ja. Ja. Maar wil je wat weten van mij? Of, Nou, ik wil benieuwd. We ben je op het stuit onderwijs net daar? ben hij mijn fiets? Kiev. Both of us. You came here recently? No, we're students here. Oh, you were already in Holland? years already studying here. Yeah, we're just trying to help our country. Yeah, of course. Yeah. How are you? How is it going? Yeah, we're keeping our best, I would say. It's going. Yeah, you mean like the health? It's going. Our lives are going a bit slower, but they're going. Yeah. Yeah. Still, I guess, worried. Of course, we're still trying to reach our family, like talking to them a lot because we're worried about them. But there's not a lot we can do for them from here, but this. So, yeah. But they are still in Kiev, the family? For example, my family is in Poland, so they're safer. I'm glad about that. But For me, my dad and grandmother are in Kiev, and others are also in another country already. Well, yeah, I can imagine that you worry about them, of course, while they're still in Kiev. Yeah, of course we do. We're keeping in touch with both of our families and share everything we can. Hoe laat is het nu? Wat is het? 2:15? Ja, een kwartier of zo? Een lekker pilsje vanavond? Ja, nou vanmiddag al. Ik heb heel hard gewerkt, hè. Ik heb een baan, weet je, dus even lekker rust. Even lekker genieten. U straks ook even een pilsje? Nee, dat wil ik niet. Niet op de tv, hè. Anders kom ik achter. Grapje hoor. Je moet een beetje een grapje maken, hè? Ja, natuurlijk, ja. Of niet? Ja, grap u maar door. Vrolijk blijven en met mensen, hè. En als je kan iemand helpen in de nood, dan moet je het doen. Of niet? Ja, zeker, ja. Maar mensen zijn Bent u in nood? Kijk, dan, mensen willen ook wat zeggen. Je mag je ook even interviewen, hoor. Nee, ik kom uit Suriname. Ik woon al jaren hier. En heel veel jaren in Duitsland gezeten als schoolporteur, tijdschriften heb ik gedaan. Heel veel jaren Amsterdam gewoon, Rotterdam gewoon, Den Haag gewoon. En nu in Leeuwarden. En nu in Leeuwarden. Waarom in Leeuwarden dan? Oh, Friesen zijn goede mensen.
Ik vind het wel. Hagenees, daar, al die buurt. Ik heb gewoon maar... Leeuwarden, Friesland is de beste. Ja, Suriname. Ik ben er nooit geweest. Suriname is wel mooi. Ben je daar geweest? Ja. Echt waar? Stage. Oh, dankjewel. Ja. Zie je? Ja, kijk, ja. Ze is daar geweest. Ja, misschien zijn vriend komt vandaar, hè. Kan ook. Ja, dat weet je niet, hè. Dat kan ik zo niet Maar zien. dit wat jullie, verdienen jullie geld? Nou ja, Of hiermee is dat nou niet vrijwillig? direct. Ja, dat is een beetje vrijwillig dit. En wanneer kom ik op het Zij is tv? stagiair, dus Maar die kom verdient ik sowieso op- niks. Maar kom ik op het tv? Nee, toch? Nee, dit is voor mijn YouTube kanaal heb ik. De Friese vlogger. Maar als je weer praat, dan moet je geld betalen, meneer. Kijk, zo hoort het. Even vrolijk praten, hè? Dan kom je thuis en voel je ook lekker, hè? Waarom moet je met mensen boos kijken? Ik kijk niet Ik boos. heb geen tijd voor jou, dat soort dingen, weet je, heb je, weet je. En je moet nu echt oppassen met mensen ook, hè. Oh ja? Maar, ja, kijk, wat dingen gebeuren in Oekraïne, joh. Elke dag, ik zie urenlang volg ik dingen. Ik vind het gewoon jammer. Jammer. Ja, je moet er ook niet de hele dagen voor gaan zitten, hè? Dan word je ook zo depressief ja, van. Kijk, voor die vrouwen, voor die kinderen, die ene stad, Mariupol, is helemaal plat. Plat, helemaal plat. Hè? Dat is niet mooi hoor, wat we Rusland doen. Maar Poetin krijgt zijn beurt. Ik denk zijn eigen mensen gaat hen doodschieten binnenkort. Maar is het overdrijven wat hij doet? Weet je? Eigen mensen zijn niet blij. Als je gaat demonstreren, je krijgt 15 jaar. Wat voor klootzak ben jij, man? 15 jaar is bijna levenslang. Nee, maar ik ga weg, meneer. Ik heb goed gebabbeld. Ja, zeker. Ja, heel goed gebabbeld. €20 hoor, voor die interview. Kijk, dat is een grapje, hè? Ik heb goed geslapen. Ja? Ja, ja. En ik ga nu naar huis. Ja. Wat ga ik nou leert, Joet? Nou ja, maar het goed. Ja, nou ja. Ja, dus je doet maar door de knibbels. Maar ja, ik wat Sjen, dat ik het zo erg mogelijk krijg. Een beetje meer, dat het kadrering wat mooi is natuurlijk. Dus ja. Vind je het wel leuk om zo te praten, hè? Oh zeker, ik vind het hartstikke leuk om op paard te wezen. Zo kom je nog eens wat mee in het chin. En ik bedoel, zo blijft wat bezig hè, met het werk. Nou, dit is een goede training best, maar... Ja, ermee horen, hè? Ja. Nou, vond je het nog een leuke video? Doe dan een toem omheen. Hoe meer zien van de Friese vlogger of van Shelly, dat kent natuurlijk ik. Abonneer dan op dit kanaal en dan ja, tot de volgende keer, hè?